Warkum wie het enigste zwembad dat nog een onwisse toekomst meer te gieën. De gemeente wil het zwembad of dicht houden of verplaatsen naar een nieuwe plak. De inwoners van Warkum waren het er net mee eens en kwamen in actie. Maar handtekens, spandoeken en eigen nijbouwplannen hebben ze nou de gemeente uitjoegen kennen. Het heeft gewoon blikken in dat we gewoon in hele korte tijd in ieder geval snelheden hebben dat we er marginaal achter staan en dat we echt de hand uit de mouwen steken willen om dat zwembad hier te realiseren. De gemeente had eerder onderzoek gedaan naar nijbouw op dezelfde locatie, maar kwam toe tot een hele oren conclusie. Dan blijkt dat het net kan, zeker net binnen de sportbegrutting. En nu komen we er toch dichterbij. En omdat er in Warkum natuurlijk een heel soort ontstaan is, een soort energie ontstaan is door het draagvlakonderzoek, wat heel mooi is. Zei het van nou, dan moeten we toch eerst zien of we daar net beter maar verder kunnen. En dat kan net al te lang meer wachten. Het beton is onder het rotsen, de treden binnen verslieten en de isolatie ligt los. Opknappen is geen optie meer en dus moet er nijbouw komen. Dat kost het een paar miljoen, maar de inwoners hebben uitgezocht wat ze al eens zelfs doen kennen. Dat onderzoek is dus bleken dat we in ieder geval om vrijwilligersuren al €150.000 opbrengen kunnen. Nou, dat is al een hele stap, de goede richting uit. Nou, dan verder leidt er nog de mogelijkheid voor de warmteuitwisseling met Friesland Campina, de zuivelfabriek die hier vlakbij is. Dat Warkum nou iepen bleef kan, betekent dat er geen enkel zwembad dicht hoeft in Zuidwest-Friesland. Wils dat dus eerder wordt de bedoeling weer? Wij zitten nog steeds, er is een onderzoek geweest en dat zei we hebben volle zwembaden. Maar de Ries zei van, nou ja, Bolsens wil weer op houden, en Stits wil weer op houden, en Warkum wil weer op houden. Dus de Ries is het hoogste orgaan, dus daar acteren wij nevens. En we hebben Peker al jong van, nou misschien is het verstandiger om naar minder te gaan. Nou, dat is net de realiteit. Dus dan moeten we zien wat door de realiteit is. En nou ja, dat is binnen de budgetten proberen te bouwen en dat lijkt het nou te kennen.